Onderhoud aan de Oosterscheldekering wordt met jaren uitgesteld. Volgens Rijkswaterstaat is er sprake van een erg volle planning en komen zij eerder niet aan toe. En verder vandaag. Bebouwing staat te dicht langs de Zeeuwse kust. En 100 jaar en nog altijd hartstikke vief. Goedenavond. Bij achterstallig onderhoud aan je huis stel je jezelf natuurlijk niet meteen de vraag of dat gevolg heeft voor de veiligheid. Maar bij de Deltawerken ligt dat anders. Toch wordt het onderhoud aan de Oosterscheldekering uitgesteld. De opknapbeurt van pijlers en schuiven soms wel met 8 jaar. Ik praat erover verder met verslaggever Niels Schuurbeers, die bij de kering staat. Niels, voor mijn gevoel wordt er zo goed als altijd gewerkt aan de kering. Is dit dan iets anders? Ja, dit gaat om groter onderhoudswerk, omdat keringen zoals de Oosterscheldekering aan het einde van hun technische levensduur zijn, zoals dat heet. En dat zagen ze dan blijkbaar niet aankomen. Ja, die uitloop dat heeft ermee te maken dat er in het stormseizoen niet aan keringen zoals de Oosterscheldekering gewerkt kan worden. Het stormseizoen loopt van 1 oktober tot 1 april. En als er dan in dat andere half jaar ergens werk uitloopt, dan heeft dat dus gevolgen voor keringen zoals deze. En dan kan het zomaar eens doorschuiven naar volgend jaar of het jaar erop en dan kan het dus hard gaan. Moeten we ons dan zorgen maken? Is het erg dat dat onderhoud later gebeurt? Volgens Rijkswaterstaat is de veiligheid van de kering niet in gevaar. Er wordt in de tussentijd ook extra gecontroleerd en ook extra gecheckt op kleine reparaties. Dus bijvoorbeeld een plekje roest krijgt dan een extra likje verf. Daarbij gaat het niet alleen om de Oosterscheldekering, maar ook nog om 4 andere stormvloedkeringen in Nederland waarbij het werk wordt uitgesteld. Dat zijn de Haringvlietsluis, de Maaslandkering, de Hartelkering en de Hollandse IJsselkering. Toch nog even tot besluit, Niels. Is dan al wel duidelijk wanneer al dat onderhoud dan wel gaat gebeuren aan de Oosterscheldekering? Ja, eigenlijk niet. Werk aan pijlers en schuiven, dat wordt met 2 tot 8 jaar uitgesteld. Besturingssystemen die zijn bijvoorbeeld de komende 2 of 4 jaar aan de beurt. Maar er wordt gekeken bij welke kering de nood het hoogst is. En daar wordt dan het eerst gewerkt. Dus wanneer Zeeland aan de beurt is nog niet duidelijk. Verslaggever Niels Schuurbeers, dankjewel. Een docent van het Pieter Zeeman Lyceum in Zierikzee zit al een week in de cel. Waar de man van wordt verdacht wil het Openbaar Ministerie tijdens het lopende onderzoek niet zeggen. De school heeft een brief naar de ouders gestuurd waarin staat dat het gaat om een verdenking van een strafbaar feit in de privésfeer waar een leerling bij betrokken is. Dinsdag wordt besloten of het voorarrest van de docent wordt verlengd. Een 44-jarige Belg uit Knokke-Heist is door de rechtbank in Middelburg veroordeeld tot 10 jaar gevangenisstraf en tbs met dwangverpleging. De man stak zijn stiefvader dood uit frustratie en als gevolg van een alcoholverslaving. Dat gebeurde begin dit jaar op de rondweg van Oostburg. Omdat het volgens de rechter in een opwelling gebeurde, wordt de man veroordeeld voor doodslag en niet voor moord. In tijden dat Defensie wel wat extra mankracht kan gebruiken, is Rescue Zeeland op de Vlissingse boulevard natuurlijk een uitgelezen kans om mensen te enthousiasmeren. Niet voor niets pakt het leger dan ook groots uit volgende week met spectaculaire demonstraties en bijzonder materieel. Het is voor Defensie van groot belang om te laten zien wat ze in huis hebben. Vooral hun taak om bijstand te verlenen bij een crisis of ramp willen ze graag op Rescue Zeeland laten zien aan een groter publiek. De eerste hoofdtaak is de verdediging van ons grondgebied of bondgenootschappelijk grondgebied. Dat is eigenlijk waar wij zien dat onze focus wat meer naar uitgaat. Het tweede is het bijdragen aan de internationale rechtsorde en vrede. En de derde is eigenlijk de nationale bijstandverlening. En dat is hetgene waar Fire Bucket Operations onder valt. En wat wij specifiek komen laten zien. Tijdens Rescue kunnen de toeschouwers kijken naar een demonstratie van Defensie. Hoe zij helpen tijdens het blussen van een bosbrand. Daar is een speciaal team van Defensie bij betrokken. Onze functie tijdens zo'n inzet is vooral de coördinatie. Dus tussen de civiele brandweer en de bemanning in de lucht zijn we vooral bezig met het coördineren van waar het water gedropt moet worden, wanneer moet het gedropt worden. En wij zijn eigenlijk alle wensen van de brandweer, dat vertalen wij in helikoptertaal zo te zeggen, naar de bemanning. Het water wordt vervoerd met een zogenaamde Bambi bucket. Wij zorgen dat de buckets staan afgesteld op een bepaalde hoeveelheid en welke buckets inzetbaar zijn en welke niet. Dus wij zorgen dat er altijd inzetbare buckets klaar liggen voor de bemanning om die op te pikken. Daarbij bepalen zij dus ook hoeveel water er gebruikt moet worden.
Meestal rond de 7000 liter wordt er wel gedropt. Het is wel noodzakelijk om vooral met de Chinook te doen, omdat de Chinook heeft natuurlijk het meeste vermogen om zo'n bucket en zoveel liter water de lucht in te krijgen. Het zou met andere helikopters kunnen, maar dan schaal je weer af aan hoeveelheid water. Terug naar de demonstratie tijdens Rescue Zeeland, want wat gaan de mensen te zien krijgen? De mensen kunnen een demo verwachten van hoe gaat het in zijn werking, hoe wordt een bucket opgepikt, hoe wordt het water gedropt en hoe gaat de communicatie in zijn werking. En zo'n bucket zelf, is die daar ook te zien van dichtbij? Ja, die is van dichtbij te zien, er kunnen vragen gesteld worden en wij kunnen jullie daar alles over vertellen. Wij doen ons best om zoveel mogelijk aanwezig te zijn. En je begrijpt dat voor de toekomst het altijd lastig is om te kunnen deelnemen aan dit soort events. Maar omdat er ook voor eigenlijk voor het publiek, voor rescuen, voor heel Nederland, voor de werving, voor onszelf en een stukje zichtbaarheid, dat het uiterst wenselijk is om te kunnen laten zien wat wij kunnen en hoe wij uithelpen in het geval van een ramp of een crisis. Naast deze demonstratie heeft Defensie ook een F-16 op de boulevard staan en kunnen mensen het luchtverdedigingssysteem dat tijdens de NAVO-top werd gebruikt ook van dichtbij zien. De Chinook helaas niet, want die vliegt na de demonstratie terug naar de basis. Het blijft voorlopig onduidelijk wat er gaat gebeuren met vakantiepark Hof Domburg na de brand in het zwembad vorige maand. Volgens Landal is het wachten op meerdere onderzoeksrapporten. Pas daarna wordt duidelijk of delen van het gebouw behouden kunnen blijven of dat er andere maatregelen nodig zijn. Volgens Landal waren er al voor de brand verbouwingsplannen. Die staan nu dus even on hold. Dit wisselhuisje bij het treinstation van Capelle-Bieselingen zou er zo uit moeten komen te zien. Dat wil Robin Valentijn. Via crowdfunding hoopt hij €1500 op te halen voor tekeningen van Jip en Janneke. Valentijn rijdt al jaren met zijn bakfiets in en om Capelle om zwerfafval op te ruimen. En het versieren van het huisje hoort wat hem betreft bij het schoner en mooier maken van de gemeente. De Zeeuwse kustnatuur komt in de knel. En de oorzaak daarvan is de bebouwing die hier gemiddeld maar op 1 kilometer van de zee staat. Helemaal nu de zeespiegel stijgt, zijn er steeds meer gevolgen voor dieren en planten. Er is gewoon heel veel bedrijvigheid dicht bij de kust. Er is veel industrie, er is veel toerisme. Mensen willen graag dicht bij de kust wonen. En in een wereldwijde analyse heb ik ook bekeken van welke factoren drijven nou die kustbeknelling. En dan vond ik dat bevolkingsdichtheid aan de kust en bruto nationaal product, die 2 factoren die kunnen het heel goed voorspellen. Dus eigenlijk hoe meer mensen er zijn en hoe groter het budget voor infrastructuur, hoe dichter mensen ook op de kust bouwen. En het verdwijnen van een brede kuststrook heeft dus grote gevolgen voor de flora en fauna. De planten die vormen eigenlijk de basis van het ecosysteem. Dus op het moment dat je zo'n habitat verliest met alle plantensoorten, gaat het eigenlijk samen met de diersoorten die van zo'n habitat afhankelijk zijn. Dus al die facetten van de biodiversiteit die hebben baat bij een brede kust. En daarnaast gaat het ook ten koste van de kustverdediging. Want een duinsysteem bestaat eigenlijk uit meerdere muren die ons beschermen tegen de zee. En op het moment dat het heel smal wordt, komt uiteindelijk ook die kustverdediging in het gevaar. Volgens Lansu is een brede kuststrook kijkend naar de toekomst van groot belang. Want enerzijds raakt die kuststrook steeds dichter bevolkt, dus steeds meer mensen zijn afhankelijk van die duinsystemen. En anderzijds krijgen we een stijgende zeespiegel en meer erosie en misschien ook meer stormen. Dus het is een hele kwetsbare situatie. Om het tij te keren zijn er meerdere oplossingen mogelijk, blijkt uit onderzoek. Ten eerste natuurlijk meer ruimte geven aan die kust. Enerzijds door landinwaarts liefst infrastructuur weg te halen en niet nog meer bijbouwen. Want er zijn toch wel plannen om nog meer bij te bouwen. En het tweede is om de duin ook actief te beheren. En dan kan je denken aan beheersmaatregelen zoals begrazing of maaien. Want we hebben gevonden dat hoe meer verschillende beheersmaatregelen in een gebied, hoe diverser het gebied. Maar de kuststrook kan ook verbreed worden door zand te storten in zee. Zoals bijvoorbeeld bij de Zandmotor in Monster. Dat is een manier, als je gewoon 1 kilometer breed het strand maakt, om ook je duingebied uiteindelijk breder te maken. Want bij zo'n breed strand kunnen er ook embryonale duinen gaan groeien en kan uiteindelijk zo'n heel duingebied uitbouwen richting zee. Om dit te realiseren speelt de overheid een cruciale rol. De overheid die kan natuurlijk wet en regelgeving maken of verscherpen om die infrastructuur uit de duinen te houden. En Natura 2000 gebieden die worden al goed beschermd, maar nog niet alle duinoppervlak is Natura 2000. Dus ik denk daar ligt echt een taak bij de overheid om dat
om het belang ervan in te zien dat we die duingebieden behouden. En van de duinen naar de Middelburgse wijk Douwendalen. Bij Senior Fit hadden ze natuurlijk wel verwacht dat ze mensen op leeftijd zouden helpen om fit te blijven. Maar ze hadden niet gerekend op Toos, een van de fanatiekste deelnemers van 100. Als kind tot 6 jaar al was ik al op een gymnastiekvereniging als kaboutertje, laat ik zeggen. En op 100-jarige leeftijd is Toos Kraak nog altijd volop in beweging. 2 keer in de week komt ze met de regiotaxi naar fysiotherapie Douwendalen om een uurtje te sporten. Dat roeien en een beetje trekken en een beetje zo. Nou ja, alles wat kan, een beetje lopen. Ik vind het allemaal heel leuk om te doen. Het is belangrijk om in beweging te blijven, vinden ze hier. Maar samen sporten is ook gewoon heel gezellig. Je wordt wat ouder, je raakt wat mensen kwijt, je raakt wat geïsoleerder. Dus je raakt niet direct eenzaam, maar het wordt wel wat stiller. Dus als je dan met gelijkgestemden in een groep kan werken, is het natuurlijk super mooi. Maak je eens een grapje of denk je, oh weet je nog vroeger? Ik zit alleen thuis. Je komt haast nergens meer fietsen en zo. Dat durf ik niet meer. Dus het is een heel heerlijk uitje. En naast gewoon goede genen is dit het geheim van Toos. Gewoon normaal leven, geen gekke dingen doen. En een beetje regelmaat houden, lijkt me. En blijven sporten. Dat in ieder geval. We hadden vandaag best veel bewolking, af en toe maar zon. En toch was het prima weer en dat kwam door de lekkere temperaturen. Vannacht wordt de bewolking dan wat dikker. Morgenochtend kan er wat regen vallen. In de middag is er dan weer zon. 22 tot 24 graden wordt het dan. In het weekend zonniger en warmer tot misschien wel 27 graden. Tot zover Zeeland Nu voor vandaag. Meer nieuws natuurlijk altijd in onze app en ook op omroepzeeland.nl. En ik wens u voor nu alvast een heel fijne donderdagavond.